Ja, je hebt geen ontvangst meer van digitaal. Ik heb geen ontvangst meer van digitaal. En je moet op dit moment hoe je stappen naar schotel. En dan hing je wat kabel voor Ik heb een kabel nodig. Ja. Nou. In de elektronicazaak van Andries Hofman van Wolvergeer is het een komen en gaan van mensen die op het stuit geen programma's meer ontvangen kunnen. Dat is helemaal gebeurd. Dat is heel erg vervelend. Vooral met de Tour de France ervoor, tenminste voor mijn partner is het heel erg vervelend. Voor dadelijk nooit in stwatten van het toerjustermiddag kwamen er klachten door het voortvallen van de radio- en tv-signaal. Nou, dan weet je op dat moment net wat er is. Op een bepaald moment dan kwam er een klant binnen van nou, is het jet van Smilde is iemand aan de start. Nou, ik zei vertel me wat oors, want die zit er al zo lang dat ken het. Maar al gauw krijgt het tv-verkeer per in de gaten dat het mienens is. Het zuiden van Friesland is onwiest op de meest krekt door de grens bij Hogersmilde en tientallen klanten binnen de dupe. Hofman beziekt het zo goed mogelijk te helpen. Oh, je bent weer redden. 15 meter coaxkabel en het kan wel los. Wij kunnen er helemaal tegenaan. We hebben geen probleem meer. Maar ja, ik hoop dat het voor de andere mensen opgelost wordt. Want ik vind het natuurlijk ontzettend idioot dat zoveel procent van Nederland op dit moment geen tv en geen radio heeft. Ouderkerken stiet op een camping, maar kan via de ether net meer storingsvrij radio luisteren. Inewaar dus. Dat is een beetje een probleem. Daarom stink je even. Nou wie mijn radio net al te best meer. Ik denk, ja, op zich moet ik nog een lies radiootje waar ik uit de kabel mag krijgen. Dan heb ik toch weer muziek op een camping. Ja, wat rimpel. Dit is geen op een kabel.